Morgen. Ik had strijd om voor te bereiden. Ik weet waarmee God bezig is met mij. En een tijdje terug heb ik gesproken over ons harten. Dat wij ons harten moeten gaan onderzoeken. Dat wij oprecht moeten zijn naar God toe met ons harten. Want ons harten is heel belangrijk voor de Heer. En de Heer gaat een beetje verder met mij en dieper. En ik voel, ik wil dit ook met jullie delen. Want ik denk, wij zijn op dit moment in een tijd gekomen. De spelletjes is lang voorbij. Wij zijn op een plaats of op een tijd gekomen waar wij elke dag, iedere dag, onszelf moeten gaan onderzoeken en bij de Heer gaan zijn, gaan zitten aan zijn voeten en weet dat jij op de juiste weg is. Ik krijg heel tijd dat woord alignment. De Heer wil ons een lijn krijgen met waarmee hij bezig is. En hij kan dit alleen. Je weet, het is de beste plaats. Wanneer God jou wil recht trekken, is daar in jouw privaatheid. Waar je met God bezig is. Want als je niet daar gaat horen. Als je niet daar gehoorzaam gaat zijn. Dan gaan dingen aan het licht komen. En jij gaat een diepe duik nemen. Dit is wat nu bezig is om te gebeuren in Gods kerk, in de Godse gezin. Mensen vallen, voorgangers vallen, mensen wat leiders is bezig om te vallen, omdat die dingen aan het licht komen. Want wanneer God bezig is om met jou te praten in jouw privé, als je daar hoort, is het niet nodig om jou bloot te stellen. Want God gaat andere methodes beginnen gebruiken. Waarom? Hij heeft jou lief. En hij wil dat jij in lijn zijn met zijn woord, met wat hij mee bezig is op dit moment. Wij zeggen al jaren, Jezus komt spoedig. Kijk naar de tekens van de tijden. De spoedig is hier. Wij kan niet meer op een zondag naar de kerk komen en denken, dit is al wat ik nodig heb en de rest van de week kan God maar op de rak zetten. Het is voorbij. En ik wil vanmorgen met u spreken over geworteld zijn in Christus. Ik weet niet van u, maar wie maakt strijd meer nu? Wie heeft strijd? Mensen, wij zijn in een tijd. Dit wordt niet minder. Dit wordt meer en de druk gaat meer worden. Want de dagen worden kwader. Dit wordt moeilijker. Nou wil ik u niet ontmoedigen. De bedoeling is dat ik u wil bemoedigen. Maar het is een goede tijd als je met de Heer door deze dingen gaat. Want deze dingen gebeuren om te zien wat is in jouw hart en waar zit jouw wortels. Hebben jij wortelen sterk genoeg als de storm komt? God zet ons door testperiodes. Van nu krijgen wij zo moeilijke momenten soms en af en toe krijg je misschien een strijd en het is zwaar. Wat doet je ermee en hoe gaat je ermee om? Ik heb gezien in ons leven, als wij moeilijke tijden hebben, dan kan één van twee dingen gebeuren. Jij gaat als gezin nader naar elkaar toe, of jij trekt weg uit elkaar, als daar strijd is. En gezinnen wat een goede basis heeft, gaan gewoon dichter bij aan elkaar komen. En dezelfde met Gods gezin. Als jij, jouw wortels diep is en jij hebt een relatie met God en daar komt strijd, dan ga je naar God toe rennen en niet weg van hem. Of hem beschuldigen.
En nu wil jij niks meer met hem te maken hebben. Wat is jouw relatie? Waar is jouw wortelen? Is het diep genoeg als de strijd komt om staande te blijven? Wij moeten daarover praten. Ik weet daar is zoveel zieningen over de komst van de Heer. Hij komt ons halen voor de grote verdrukking. Daar is zieningen van, hij komt daarna weg en de verdrukking meemaken. Voor mij, God komt terug. Wie is gereed? Het is niet nodig om daarover ruzies te hebben of strijd of zo. Maar ik wil één ding zeggen. Ik weet dat de strijd nu al moeilijker wordt. En het gaat drukker worden. En daar gaat druk op ons gezet worden. En dan wil ik dat elkeen van ons staande zal blijven. En al hoe wij dit kan doen, is als ons wortelen diep geworteld is in Christus. Als wij naar de bomen kijken, hier is heel veel bomen rondom ons. En als wij naar de bomen kijken, wat maakt een boom sterk? Niet wat je van boven ziet, maar de wortelen. Dat wat daar onder de grond verstopt is. Als een boom zijn wortels niet diep genoeg zijn, dan kan de boom naar de eerste windvlaag omwaaien. Dus wij moeten geworteld zijn in Christus. Wij zijn nu in een tijd waar wij moeten weten, dit is niet meer tijd om nog te wonderen wie ben ik in Christus. Jij moet weten wie jij bent in Christus. Jij moet weten, Jezus heeft jou gekocht. Jij is duur betaald. Jij is een man, jij is een zoon of een dochter van de Allerhoogste God. Jij moet weten waarvoor hij jou geroepen heeft. Als daar druk komt, ik denk aan Pakistan. Als daar vervolging komt, wat ga jij zeggen? Wat ga jij doen? Weet jij wie jij bent in Christus? Weet jij wie leeft in jou? De Heilige Geest, wat Jezus uit de dood opgewekt heeft, woont in elkeen van een wedergeboren kind van God. Als je wederom geboren bent, dan zegt de woord van God, alles is nieuw geworden. Jij is een nieuwe schepping. Weet je wie jij bent in deze nieuwe schepping? Het is niet meer tijd om nog te wonderen daarover. Want als de strijd komt, moet je dan staan en zeggen, ik ben een kind van God. Ik weet waartoe ik in staat ben. Want God's genade is elke dag genoeg voor mij. Zijn genade is de instaatstellende kracht. Dit is een cadeau. Dit is een geschenk wat hij ons geeft. Iedere dag opnieuw. En wij kunnen daarvan putten. Dus iedere dag voor elkeen van ons. Ik weet niet welke strijd gaan op ons afkomen nog als christenen. Al wat ik weet, daar komt strijd. Jij gaat dit niet mislopen. Wij zijn hier op aarde. De strijd gaat er zijn. En het wordt groter. En de druk wordt meer. Wij ervaren het geestelijk zo hard. En daarom hebben wij nodig om te weten wie wij zijn. Anders gaan wij dit niet halen. Jij kan 1000 keer in die kerk komen. Maar als jouw relatie persoonlijk met God niet daar is jouw wortels dan te zwak om de storm te weerstaan. Om door te gaan door deze storm. Ik heb even gaan kijken naar 2 bomen. Of laat ik eerst Efesiërs 3 vers 17 lezen. Ik bid dat Christus meer en meer in u mag wonen. Naarmate u hem meer gaat vertrouwen, naar andere vertalingen zeggen meer geloof in uw hart te hebben, dat u geworteld zal zijn in Gods liefde en daarop uw leven zal bouwen. Dus wat moet gebeuren? Ik moet minder worden en Jezus moet meer worden. Wij kennen dat tekst, wij weten het. Maar wat betekent het? Dat betekent elke dag opnieuw om jouzelf te kruisigen. Mensen, dit is een eindproces. Dit is pijnlijk. Dit is niet fijn om die eigen ik
elke dag te gaan kruisigen. Maar dit is nodig. Wij kan niet meer die eigen zijn plannen uitleven. Wij kan niet meer gaan doen wat ik wil, wat ik behagen, wat het mij happy maken. Mij, ik. Dit kan niet meer. Als christen moet Jezus die enigste zijn waarvoor wij leven. Hij moet ons Heer zijn. Hij moet meer worden, zodat ik minder word. En wij moeten gebouwd zijn op hem. De eik in de Libanon-ceder heb ik even gaan vergelijken met elkaar. De wortels van de eik, die eik is een heel sterke boom. En de wortels, als jij een eik planten, heel eerstens wat gebeuren, hij groeit naar onder met de pijnwortel, noemen we dat. En de pijnwortel kan tot 2 meter diep groeien. En als die pijnwortel daar is, dan begin hij die zijwortels te maken naar de kanten toe. Maar de pijnwortel is zijn anker. En een eik is stormbestendig, want het is diep verankerd. En het is een groot, sterk boom. Langlevend en hij kan sterk zijn bij droogte en bij stormen. Want hij is diep geworteld en breed verbonden. Wat betekent het voor ons geestelijk? Dat wij diep geworteld moeten zijn in Christus. Hoe dieper dat pijnwortel is, hoe beter. Hoe meer geankerd is jij. Mag God jou dieper nemen? Want het kost iets. Als wij een diepe wortel wil hebben in Christus, gaat het jou iets kosten. Mag het jou iets kosten? En dan ons wortelsysteem, wij moeten verankerd zijn in Christus, maar ook uitgebreid naar elkaar toe. Wij gaan elkaar meer en meer nodig hebben. Als broers en zussen in Christus gaan wij elkaar meer en meer nodig hebben. Wij hebben nodig om met elkaar een verbinding te zijn. Om te kunnen groeien en staande te blijven. De Libanon-ceder, die heeft geen diepe wortelen. Maar die heeft breed gespreide wortelen, maar op rotsen. Op rotsachtig gebied. Hij verankert zich eigenlijk aan de rots. En die is rotsvast en houdt zich vast in moeilijke grond. Dat was voor mij heel interessant. De Libanon-ceder kan meer dan 1000 jaar oud worden. Meer dan 1000 jaar. Dus hij is zeer lang levend en groeit langzaam, maar stevig. Die is gegrondvest in de rots, standvastig in de droogte. Nu, waarom heb ik die Libanon-ceder genomen? Want Psalm 92 vers 13 zegt, de rechtvaardige, wie is de rechtvaardige? Wij. De rechtvaardige zal groeien als een palmboom en hij zal opgroeien als een ceder van de Libanon. En ik heb even die palmboom ook gaan zoeken. Ik dacht, ja, dat is van palmboom. Maar zullen wij kijken waar die palmboom... De palmboom heeft geen diepe wortels, maar vernieuwt zijn wortels constant. Geestelijk moet jij constant vernieuwd worden. Constant opfrissen. Dan kan je geankerd blijven in God. Dus het is belangrijk dat de kracht, ons als christen is een kracht. Zit niet aan wat jij buiten kan zien. Dit zit in ons wortelen. Daar ligt ons kracht. En ons geestelijke leven is zo sterk als wat jouw wortelsysteem is. Wij horen iedere zondag iedereen dezelfde woord. En elkeen van ons krijgt dezelfde voedsel hier op een zondag als je hier bent. En toch zien wij, sommige mensen groeien heel hard
en anderen niet? Waar ligt het aan? Durft iemand zeggen? Niemand durft zeggen. Dit ligt aan ons elkeen persoonlijk. Wij hebben elkeen zelf een verantwoordelijkheid om te groeien geestelijk. En dit ligt daar waar ons wortels is. Wat is de wortel? Dat is verstopt onder de grond. Dus waar liggen ons geestelijke wortelen? Die dingen wat jij dagelijks doet, wat niemand anders ziet. Jouw gebedstijd. Jouw tijd met Gods woord. Jouw offers wat jij brengt. Jouw stil gebed, jouw huilen naar God toe. Waar niemand dit ziet. Dat dingen wat jij doet, wanneer niemand kijkt. Dat is jouw wortelen. Wij kunnen hier in die kerk allemaal, wauw, zijn hier, dat is een sterk mens, wauw, dat lijkt heel goed, dat gaat goed met die, want jij ziet die uiterlijk. Maar als de storm komt, zal dit wijzen waar jij staat. Waait de storm jou om? Wat gebeurt wanneer de storm komt? Vertrouw je nog op God dan? Is je nog daar? Ga je nader aan hem of verder van hem? De storm zal uitwijzen wat gaat gebeuren met jouw wortelsysteem. Nou, ons geestelijke wortels is zoals gehoorzaamheid, intimiteit met God. Dat dingen wat jij met God, ja, jouw alledaagse leven, wil ik zeggen. Dit vormt jouw wortelsysteem. Nou, waarom is wortels belangrijk? Dit voedt ons, dit anker jou, dit maakt je stevig en dit laat je ook staan te blijven wanneer de storm komt. Nou, wanneer wij zeggen wortels is belangrijk, die voeding, welke voeding krijgt jouw wortels? Dit is een vraag wat elkeen zelf moet gaan kijken. Want we hebben vandaag heel veel dingen wat op ons afkomt. De media, de social media, de televisie, de gsm met alles en daarop en daaraan. En je kan heel dag spelletjes spelen of heel dag dingen kijken of heel dag kort filmpjes kijken. Je kan al die dingen, wat voedt jou? Wat is jouw voeding? Want de woord van God zegt, Johannes 15 vers 5, ik ben de wijnstok en jullie zijn de ranken. Als jullie in mij blijven en ik blijf in jullie, brengen jullie veel vrucht voort, want zonder mij kunnen jullie niets doen. Wij hebben God nodig als voeding. Voor de stevigheid, als jij die verhaal gaan lezen van in Mattheüs 7, vers 24 tot 27 van de huis wat gebouwd wordt op de rots of op de zand. Als jij stevig wil zijn, dan moet jouw huis gebouwd zijn op het rots. Dan moet jouw wortelsysteem stevig zijn. Dan ga je staande blijven. Dan zal wij zijn, zoals Psalm zeggen, een boom wat geplant is bij waterstromen, wat vrucht draagt op zijn tijd. De bladeren zal niet verwelken en wat je ook al doet zal gezegend zijn. Wij willen toch die christenen zijn, waar de boom standvastig staan. Wanneer de storm komt, dan gaan wij staande blijven en wij dragen veel vrucht. Dit is waarvoor wij gaan. Wortelen zorgen ook voor dat wij stormen kunnen weerstaan. In Colossenzen 2 vers 6 tot 7 zegt hij, daarom moet u, die Jezus Christus als uw Heere hebt ontvangen, in het dagelijks leven één met hem blijven. Met uw wortels diep in hem verankerd, moet u uw leven door hem laten opbouwen. God bouwt jouw leven
lewe. Hoe bou mens 'n huis steen vir steen? As wij met God tyd spandeer, sal God steen vir steen bou aan jou lewe. Blijf in geloof vasthouden aan wat u over hem hebt geleerd en laat uw hart daarbij overvloeien van dankbaarheid. Blijf vasthouden. Wij hebben al heel veel gehoord over God. Heel veel geleerd over God. Maar het is die tijden wat wij het moeten gaan toepassen. Het is in die tijden wat wij moeten gaan staan op zijn belofte. Staan op dit wat wij al zoveel keer gehoord hebben. Zoveel keer gelezen hebben. Maar om dit toe te passen is een ander verhaal. Wij kan duizenden conferenties doen. Elke zondag in de kerk. Door de week bijbelstudie. Wij kan al die dingen hebben. Maar als jij kan op elke dag stille tijd houden. Maar als je niet doet wat Gods woord zegt. Dan staat wij niet veel verder. Wij moeten daders zijn. Gehoorzaam zijn. Aan wat God zegt. Want dan gaan wij onze wortels dieper gaan. Want God gaat voor ons dingen zeggen wat wij moeten doen. En wat hij wil dat wij moeten laten misschien. Of dingen wat wij moeten veranderen. En dat alleen kan wij bereiken als wij gaan gehoorzaam zijn aan wat God zegt. Nou, gevaren voor ons wortelstelsel is ondiepe wortels. Als wij de gelijkenis van Jesaja gaan lezen in Matthäus 13 vers 20 tot 21, daar zegt hij, er zijn ook mensen die over het koninkrijk horen vertellen en er direct enthousiast over zijn. Dan denk je, oh dat ben ik. Ik ben heel makkelijk enthousiast over dingen. Maar zij zijn oppervlakkig als zij moeilijkheden krijgen of om hun overtuiging worden vervolgd. Dus als iemand jou gaat begint vervolgen over jouw overtuiging, of hulle vraagt jou, waarom geloof jij, daar komt druk, groepsdruk, of daar komt druk op jou, wat springt daaruit? Wat komt uit jouw hart? Sta jij zo vast in wie jij bent in Christus en weet jij zo vast wat je gelooft? Of is dit maar, ik geloof dit omdat, ja, anderen dit geloven, die andere gelovigen, alle gelovigen zeggen zo. Maar wat is jouw geloof? Wat komt daaruit wanneer die druk op jou komt? Of is jij dan op dat moment, zoals de discipelen, toen hulle Jezus verraad heeft voor zijn kruisiging? Oh, ik ken hem niet. Nee, dat weet ik nou niet. Hoe gaan wij om als die druk op ons komt? Ik wil bijna zeggen, het is te laat als daar zoveel druk op jou komt en je weet het niet. Wij moeten het nu al gaan onderzoeken. En kijken, geloof jij persoonlijk wat de Bijbel zegt in wie jij bent in Christus? Geloof jij persoonlijk, heb jij een standpunt wat jij kan innemen voor Jezus? Wanneer de druk komen, dat jij kan zeggen, ik weet. En dat je daarop kan staan. Dat wij niet zal zijn zoals deze persoon oppervlakkig. En als de moeilijkheden komen en de vervolgen komen, moeten zij er ineens niets meer van hebben. Want het zaad het nauwelijks wortel geschoten. Dit soort mensen lijken op de steenachtige grond. Wat niet wortels. Die wortels gaan niet diep genoeg. Verkeerde voeding. Dat is nog een gevaar voor ons wortelstelsel. Ik heb het straks gezegd. Wat is jouw voeding? Welke voeding krijgt jouw wortelen? Wij moeten voeding uit Gods woord krijgen.
Johannes 6 vers 35 zegt, ik ben de brood des leven, die tot mij komt zal nimmer meer hongeren en die in mij gelooft zal nimmer meer dorsten. Matthäus 4 vers 4 zegt, maar hij antwoordde en zeide, er is geschreven, de mens zal niet van brood alleen leven, maar van alle woord dat uit mijn mond Gods uitgaat. 1 Petrus 2 vers 2 zegt, verlangt als pasgeboren kinderen naar de zuivere melk van het woord, opdat gij daardoor moogt opwassen. Het woord van God is uiterst belangrijk voor de voeding van ons wortelen. Woord, woord, woord. En ik wil vanmorgen iets toevoegen. Ik geloof, iedereen leest Gods woord elke dag. Maar het gaat een stapje verder. Jij kan de tekst lezen. Je hebt klaar gelezen en de deur uitgaan en je weet niet wat je gelezen hebt. Wij moeten Gods woord gaan lezen, overdenken, mediteren, daarover peinzen, daarmee bezig zijn. En dit dan gaan toepassen. Dan heeft het effectief, dit werkt dan hier binnenkant. Dat doet iets voor jou. Dus hoe wij Gods woord lezen is belangrijk. Voor je begint, vraag de Heilige Geest. Praat met mij. Here, toon mij. Werk in mij. Dat het niet net het stuk is wat jij lezen, maar dat het diepgang vindt. Dat jij wortels kan schieten. Dat je wortels voeding kan krijgen. Dat je daarover nadenken. Wat houdt het in voor mij? Voor vandaag? Voor nu? Dat de wortels voeding krijgen. Leven in gebed. Heel veel keren hoor ik mensen hulle bidden alleen als daar noodtoestand is. 911, 112. Dan roepen hulle naar God. En God is genadig, hij hoort. Maar wij moeten een gebedsleven hebben van constant een communicatie met God zijn. Constant gesprek met God hebben. Dag en nacht. Dat betekent niet heel dag op je knieën te staan. Dat betekent terwijl ik naar de werk ga, in mijn auto bid ik en ik praat met God. Je kan je ogen open houden. Dat hoeft niet dicht te zijn. Jij kan, als je werkt, ik weet niet hoe en waar je werkt, maar terwijl je werkt kan je met God in gesprek. Als je naar de wc gaat, kan je gaan bidden. Als je thuis bent, achter de kookpotten, kan je bidden. Jij kan constant in gesprek zijn met God. En dat is de leven wat God wil. Dat wij constante relatie met hem hebben. En met hem in gesprek gaan. Verbonden zijn met zijn lichaam. Wij zijn het lichaam van God. Wij zijn kinderen van God. Dus wij zijn de lichaam van Christus. Dus wij moeten in verbinding staan met elkaar. Ik heb het straks gezegd. Wij gaan elkaar meer en meer nodig hebben. Maar ik heb weer in de week, wij hadden een vergadering gehad en dit is net weer duidelijk geworden voor mij. Wij zijn zo geneigd om als christenen of als leiders de masker op te zetten. Het gaat altijd goed. Ik ben sterk, het gaat goed, wonderlijk, fantastisch. Maar weet u, ik heb zoveel respect voor iemand wat een leiderspositie heeft. Of wat ergens sterk staan. Maar jij is ook bereid om te zeggen, dit gaat mij vandaag niet goed. Ik heb het moeilijk meer. Kan jij voor mij bidden? Want het is niet meer tijd om maskers te dragen. Het is niet meer tijd om te maken, doen alsof het is allemaal koek en ei. Het is tijd om met elkaar op kaarten te spelen. En elkaar te bemoedigen en te bidden voor elkaar. Want wij hebben
elkaar nodig. En ik denk, daar gaat niet een week voorbij. Wat een van ons, of iedereen van ons wil ik eigenlijk zeggen, dat wij niet ergens strijd hebben. Waar wij niet ergens zeggen van, wow, ik heb het vandaag moeilijk. Of dit zou fijn zijn als iemand voor mij bidden. Maar nee, ik moet sterk zijn. Wij hebben elkaar nodig. En hoe meer wij gaan durven om voor elkaar te zeggen, luister, hier heb ik God nodig. Kan jij voor mij bidden? Hoe meer gaan daar maskers en dingen afvallen en hoe meer gaan wij functioneren als één lichaam. En wij kunnen elkaar helpen en dragen. En deze lichaam kan sterker worden. Omdat wij weten, daar is er pijn. Hier moet ik verzorgen. Hier moet ik helpen. Dus ik wil jullie vragen. Wie is openlijk en eerlijk naar elkaar toe met die dingen? Oh, dit warm. Verkeerde, waar was ik? Oh ja, hier. Verbonden zijn in het lichaam. Vertrouwen en beproeven. Dat wij zo'n relatie met God zal hebben. Dat wanneer er beproeven komen. Dat wij niet gaan vragen waarom, hoe kom. Maar dat wij weten, wij kunnen op hem vertrouwen. Hij blijft hetzelfde. Hij blijft hetzelfde. Daar is niemand in deze wereld dat alles verandert. Behalve God. Alles verandert behalve God. En daarom is het zo belangrijk om te weten, als wij in de beproeving komen, dat wij, als jij een relatie hebt met God, dat jij weet, je kan vertrouwen op hem. Zijn woord is ja en amen. Nou, toepassen. Hoe ziet jouw wortelstelsel eruit? Dit kan ik niet voor jou antwoorden. En ik wil jou huiswerk geven vandaag. En ik wil vragen dat jij deze week, ik ga proberen om deze week, ik heb zo'n dagstukje uitgewerkt, heel kort, een reflectie voor elke dag van die week. Dat wij ons harten, dit wij al onderzocht een paar weken terug, maar dat wij ons wortelstelsel deze week zal gaan onderzoeken. En dat wij gaan kijken, waar haal ik mijn voeding vandaan? Waarmee voed ik mijn wortelstelsel? Krijg ik genoeg voeding? Of moet ik iets gaan anders doen om meer voeding tot mij te nemen? Vraag 1. Waar haal ik mijn voeding vandaan? Dan ben ik stabiel als een storm komt. Wij weten het niet op voorhand. Maar als je terugdenkt aan de stormen wat je nu juist gehad hebt. Was je stabiel? Of is daar dingen wat je nog zegt, hier kan ik veranderen, maar ik wil het niet juist hanteren. Dit was niet goed gelopen. Ik moet hier aan werken. Hoe hanteer jij de storm? En derdens, wat moet ik herstellen? Moet ik misschien iets meer gaan, echt bij de Heer gaan horen, gaan zitten, gewoon stil worden voor hem. Wat moet herstellen en wat moet verdiepen? Waar moet ik dieper gaan? Wat vraagt de Heer van mij? En ik wil dat jullie deze week daarvoor tijd maken. Om bij de Heer te gaan horen. Ik kan niet antwoorden wat jouw wortelstelsel is. Elkeen moet het zelf gaan doen. Maar één ding weet ik vanmorgen, en dat is voor mij zo'n dringendheid, dat ons moet weten dat het goed is. Niet alleen ons harten, maar onze wortelen. Want de storm gaat komen. En als wij staande wil blijven, moeten wij zorgen dat ons wortelstelsel gezond is. En dit is mijn oproep vanmorgen naar elkeen van u toe. Dat jij gaat onderzoeken waar jij staat.
en of jy nog iets moet byskawe, sodat jy kan vasstaan, wanneer dit kom. Kom by bid saam. Here, ek bid vanmorgen vir elkeen hier aanwesig. Here, dat U ons wortels, Here, sal veranker, dat het verankerd sal zijn in U. Here, ek bid vanmorgen dat U aan ons 'n openbaring sal geef in ons harte, Heer, wat moet bygeskaaf word, waar moet ons nog dinge doen, waar moet ons dinge weglaten, waar moet ons dinge, Heer, weer miskien verplaatsen, verschuiven, wat dan ook. Here, geef ons nieuwe wortelen. Maak ons wortelstelsel diep en sterk. Here, dat ons sal staande blijven wanneer de storm komen. Here, ek bid vanmorgen vir elkeen hier aanwezig, dat U Heilige Gees aan ons sal tonen wat U wil, Heer, in ons levens. Heer, dat wij sal reg gereed zijn, dat wij, Here, sal sterk bome worden, wat vrucht dragen op zijn tijd. En ik loof U daarvoor, Heilige Gees, dank U dat U de werk doen in elkeen van ons. Ik geloof, Vader, dat U vanmorgen een werk begonnen is en dat U dit werk doen in ons. Heer, en ik dank U dat U, Heilige Gees, aan elkeen overtuigt, Vader, van hoe dit zit met elkeen van ons. Heer, dank U dat ons gemeente een sterk gemeente zal zijn, wat vrucht draagt deze jaar. Heer, dank U dat wij dit jaar op U kan vertrouwen. Heer, voor de wonderen, voor grote dingen. Heer, dat U dit jaar, bijstellen en afstellen en Heer, ons een lijn brengt met Uw woord, met Uw waarheid, met wat U wil voor ons is. In de naam van Jezus, ik dank U daarvoor, Vader, en ik zegen elkeen vanmorgen. Dank U, Heer, dat U in ons werkt en door ons heen werken. In Jezus' naam. Amen.